Hé, wacht eens. Kijk nou. Buurman, Hé? etenstijd. Wat? Ja, alles is er. Ja hoor, lekker lunchen. Ja, mooi zo. Beetje water. Aardappeltjes erin. Zo. Kampvuurtje maken. Zo, ben je lekker bezig, buur? Ja, even kijken hoor, de lucifers. Hopla. Ja, wat doe jij nou? Nee, dat heb ik niet gedaan. Ik weet nergens van. Hé, kijk nou. Hè? Het begint te regenen, daarom waren die lucifers nat. Oh nee. Zo, Een paraplu? Nee. Nou gaan we naar binnen ook natuurlijk, kom op. Kom dan. ja. Zo, die daar. Die daar. Zo. Nou, eens even kijken. Juist. Ik kan die meteen in de oven. Zo. Perfect. Ja. Nou maak ik het vuurtje hier. Zo. Lucifertje. Juist. Hopla. Huh? Wat nou? Ja, het dak lekt. Kijk maar. 1. En nog een druppel. Oh, hier. Oké. Zo. Zo. Hupsakee. Heb je wat? Ja, wacht maar even. Even kijken. Ja, ik heb hier wel een doekie. Nou, eens even kijken. Ja. Hartstikke goed, buurman. Voor elkaar. Dat heb je goed Gefixt. gedaan. Daar gaan we. Oh, Huh? Nou, dan doen we hier even een touwtje aan. Zo. Buurman? Kijk eens even. Prima, toch? Oh! Ja. Nou, dan pakken we deze. Ja hoor, die is leeg. Dan zetten we deze even hieronder. Zo, ook alweer geregeld. Deze hieronder. Die hier? Nou, Nou, hartstikke goed. kan toch goed zo? Die Ja. hebben we prima gefixt. Ja. Hè? Ja. Helemaal voor elkaar. Tja. Ja. Het is geen gezicht natuurlijk. Het regent nog steeds. Ja. Alhoewel. Hey. Kijk Hey. nou eens. Kijk nou eens, buur. Ja, verrempel. Ik geloof dat het stopt met regenen. Ja. Kijk maar. Ja hoor. Ja. Het is gestopt. Het zonnetje. Het zonnetje schijnt weer. Ha, gaan we lekker koken. Nee, natuurlijk niet, buur. Doe weg met die lucifers. Ben je nou gek geworden? Kom mee naar buiten. Kijk, hier. Wat gaan wij nou doen? Hè? Kijk eens naar dat dak. Oh. Nou, deze is maar eens hier tegenaan. Zo. Voorzichtig. Oh. Eens even kijken. Wat zullen we er eens opleggen? Ah, deze. Buurman. Ja. Oh. Het gaat niet goed hierboven, buur. Moet je kijken hoe dat beweegt. Oh. Nou, kom maar. Oké, pak aan. Oké. Oh. Ja, wacht even. Heb je hem? Nee, wacht even. Ik moet even mijn evenwicht. Pak dan. Als ik nou goed mijn evenwicht heb. Ja, dan kom ik. Ja, iets. Oh. Waar ben ik? Oh. Tja. Oh, buur. Ja, dat gaat niet goed, hè, daarboven. Moet je opletten. Hier. Dat gaat toch niet? Dat huis, dat... Ho. Dat huis, dat valt bijna om, zie je? We moeten weer iets aan doen. Ja, daar Maar moeten we wat? iets aan doen. Ja, Wacht eens even. Ja. Scheerlijntje misschien? scheerlijntje. Ja, als we nou... Ja, natuurlijk. Wat? Kijk. Ja, die hier.
Nou, die hier. Touwtje erom. Gaat hartstikke goed zo, hoor. En de touwtjes onderaan ook strak. Zo. Juist. En deze kant. Nou, Nou, trek hem maar, zou ik zeggen, buur. juist. Ja, je die kant. Ja, ja. Ik aan deze kant. Oké, daar gaan we. Ja. Zijn we er? Oké, trek hem maar. Trek Ja. hem, trek hem, trek hem, trek hem strak. Ja. Trek hem strak, trek hem strak, trek hem strak. Perfect. Nou, dat Hartstikke ziet er toch goed. goed uit. Ja. Ha. Kijk, en nou kan ik rustig naar boven klimmen. Oké. Die gaan erop, die gaan erop. Oké, geef maar aan, hoor, buur. Ja. Dus even kijken, waar zullen we eens mee beginnen? Strijdplank. Alsjeblieft. Oké, dankjewel. Die komt hier. Wasbordje. Zo. Die daar. Ja, dat gaat lekker zo. Gaat goed, hoor, buur. Bijna waterdicht. Juist. Nou, Geen druppel. er komt volgens mij geen druppel meer door. Helemaal goed. Helemaal goed gedaan, buur. Dacht Geweldig. ik. Hé? Hartstikke goed. Nou, Voor elkaar elkaar. toch. Hé? Of zoals de Tsjechen zeggen. Aan je toe. Oké. Hé, de deur gaat niet open. Hé, de deur zit vast. Eens even kijken, zitten we die daar neer? Hé? Wat? De deur gaat niet open. Oh, wacht. Die touwtjes natuurlijk. Ah, wacht even. Hopla. Nee, wat doe je nou? Huh? Dat moet je niet doen, buur. Hey. Oh. Oh nee. Nee. Ik durf niet te kijken. Oh, nee. En? Oh, nee. Oh nee. Tja, Nou, netjes dan. misschien moet de volgende keer gaan kamperen. Nou ja, in ieder geval is het nog droog. Hè, buur? Zeg dat wel, ja. Hè? Nou. Oh nee. Oh, nee. Oh nee. Zijn we verzekerd eigenlijk?